integratie van nieuwe mensen in teams. Ik heb bijvoorbeeld 3 nieuwe mensen aangenomen, millennials, en dat is niet altijd zo evident om die geïntegreerd te krijgen. Mensen die al lang op het werk werken, die hebben een heel netwerk, die kennen verschillende personen. De mensen die nu pas starten, die kennen dan hun collega's virtueel. Ze hebben de helpdesk gezien om hun pc te halen, maar verder hebben ze nog niemand fysiek ontmoet. Dus het netwerk uitbreiden en geïntegreerd raken in het hele bedrijf, ook het aanbrengen van cultuur, waarden en dergelijke, dat is niet zo evident, vind ik persoonlijk, om ervoor te zorgen dat nieuwe mensen dat echt direct beleven. Dus dat vind ik eigenlijk op dit moment toch iets dat heel belangrijk is, van hoe ga je dat bewaken en ervoor zorgen voor die integratie. COVID heeft voor het middelmanagement toch wel een serieuze impact gehad. Wij werkten al wel 2 tot 3 dagen van thuis, dus ze waren al wel gewoon om mensen remote aan te sturen. Maar nu is dat ineens fulltime. Je ziet collega's nooit meer, dus het interactie spontaan aan de koffiemachine of een discussie die je opvangt, een gesprek dat je opvangt waar je kan op intikken, dat is helemaal verdwenen. We vangen dat een stukje op door koffiepauzes, virtuele koffiepauzes te houden elke dag of een kleine stand-up te doen. Maar dat is altijd met dezelfde groep en je verliest dus ook hier het contact met anderen. Brainstorm sessies bijvoorbeeld zijn ook niet zo evident virtueel. Dus het is voor het middelmanagement wel een beetje moeilijker om innovatief bezig te blijven. Het operationele beheren, dat lukt wel, maar andere uitdagingen, nieuwe uitdagingen oppikken in deze periode is wel veel moeilijker. Eigenlijk in de oplossing is een stukje kijken van hoe kan je mensen toch op een verantwoorde manier af en toe eens naar het werk brengen. Niet om het werk te doen dat ze thuis doen, maar juist eigenlijk meer voor die interactie, die gesprekken die je normaal gezien spontaan hebt, om die terug een beetje meer in het leven te brengen. Want ergens iets plannen op in een virtuele meeting, dat is absoluut niet hetzelfde. Dus een van de uitdagingen is kijken hoe kun je de mensen terug op een fatsoenlijke manier, een veilige manier terugbrengen naar het werk, zodanig dat ze elkaar toch van tijd tot tijd ook eens terug fysiek zien. Wat ik aan het middelmanagement zou willen meegeven is van heb vooral vertrouwen in uw mensen. Zorg dat je niet aan micromanagement begint te doen omdat je een virtuele afstand hebt. En kijk naar creatieve ideeën, laat zaken ook vanuit de groep komen. Er wordt ons al heel veel top-down opgelegd, maskers dragen, afstand houden. Het is ook belangrijk dat mensen ook nog hun eigen inbreng kunnen doen en suggesties kunnen doen om bepaalde zaken in plaats te brengen. Bijvoorbeeld virtueel aperitieven op een vrijdag of iets anders. Maar laat het ook vanuit het team komen. Hoe ik een ICT-middelmanager zou kunnen helpen, dat is om het stukje leiderschap te bekijken, leiderschap op een virtuele manier. Te gaan kijken van ja, wat leeft er in jouw team, wat zijn de bezorgdheden waar je tegen botst, wat vind je moeilijk en hoe kan je daarmee omgaan. Op basis van mijn ervaring kan ik toch wel wat tips en tricks meegeven en een meerdere begeleiding doen van hoe geef je vertrouwen, hoe ga je dan toch een stukje opvolgen, op welke manier kan je dat beste inbouwen. Ja, tips en tricks was misschien een beetje een verkeerd woord, want dat klinkt zo, dat klinkt misschien hip, maar soms vraagt het ook wel een langere begeleiding van hoe dat je iets moet aanpakken en is het een beetje met vallen en opstaan, wat heeft wel gewerkt, wat heeft niet gewerkt. Het hangt ook af van de persoon tegenover jou, het situationeel leiderschap, dat blijft ook hier spelen natuurlijk. Het grote pijnpunt bij middelmanagers in ICT vandaag is in het kader van de COVID en het virtuele werken. Hoe kan ik mijn team ondersteunen? Hoe kan ik ook innovatie brengen aan het team? En tegelijkertijd, en dat staat een beetje los van COVID, er komen allemaal nieuwe technologieën op ons pad. Hoe kan ik ervoor zorgen dat mensen up-to-date blijven? Wanneer moet ik iets gaan toepassen? Wanneer moeten we iets gaan leren? Wat is nog niet matuur genoeg? Dus dat zijn voor mij toch wel 2 hele grote uit. Heb vertrouwen, sta open, luister naar uw mensen en durf ook met jouw manager spreken over wat er niet gaat en welke hulp dat je nodig hebt. Dus COVID is voor mij zeker geen paraplu. Het is een moeilijkere situatie. We hebben deze maanden op een heel goede manier kunnen overbruggen. Mijn bezorgdheid blijft de integratie van de nieuwe mensen, dus de 3 nieuwe mensen dat er in het team zijn bijgekomen. En ook als dit langer zal blijven duren,
het mogelijk verloren gaan van waarden en samenwerken met niet alleen je eigen team, maar in een bredere context binnen het bedrijf.